Welkom. En dan mis je. Goeie mailers, hè? Eerste keer? Ja. Wat verwacht je ervan? Nou, dat weet ik eigenlijk niet. Helemaal gek. Waar komen jullie vandaan? Leeuwarden. En de eerste keer Guus? Ja, nee, niet helemaal. Voor mij wel. Ik ben eerder naar Guus geweest. Ja, 5 mei Zwolle. En wat verwacht je ervan? Nou, een groot feest natuurlijk. Standaard antwoord. Dat is alles? Ik verwacht dat zij heel raar gaan doen, maar... Wat gaat ze doen, denk ik? Nou, niet alleen zij, maar die jongens ook. Ik denk eerder de jongens. Ze gaan echt heel erg raar doen. Echt dansen en zingen en springen en... Ja. Dat zou jij nooit doen? Nee. Ja, straks wel hoor. Hey, Guus gaat vanavond de Vries zingen, hè? Ja, heb ik iets van gehoord, ja. Wat heb je ervan gehoord? Dat iets van Het is een nacht in het Fries gaat brengen. Vind je ervan als echte Brabant? Moet kunnen, het heet uit en thuis. Dus ik bedoel, als je dan echt een Fries feestje gaat wil geven, dan ook maar iets in het Fries. Schrijf je, denk je? Ik ken het is een nacht in het Brabants-Nederlands. Dus ja, lijkt me wel grappig om het een keer in het Fries te horen. Dus waarover ik iets van begrijp, ja, ik ken de Nederlandse tekst. Dus ik vertaal het voor mezelf wel. Het is meer voor de Friese, dus... Guus Meeuwen, dat is gezellig leuke muziek. En die houdt altijd een goede feest. En hij zingt ook in het Fries, hè? Ja, één keer. Dat is wel het noemen? Ja, het is een naam. Wat Fries ervan? Nou ja, wel leuk dan. Ik doe het laten met me. Van zo'n slag in